Wat is er aan de hand? Kijk maar in het grote boek. Even kijken. Piepopie. Kijk hier. Oh, maar dat had ik niet verwacht. En kijk, 100 pagina's lang. Ja, maar dat wist ik al. Ja, want Piepopie is veel eisend in mijn boek, jawel. Maar als dat maar goed komt. Oh. Oh. Denk je dat we hem in de zak mee moeten nemen? Nee, dat doe ik niet meer. Nee. Dat is wel We lief. houden het wel gezellig. Hè? Dat is wel heel erg lief van u. Ja, zo ben ik wel. Ja. Dag. Tot ziens.